Goeiedag iedereen, ik ben hier in het midden van de Klinkse bossen, vlakbij de Belgische grens, dus minder dan een kilometer heb je de aansluiting voor de F411, dus je ziet ook wel een prachtige verbinding, maar er is geen fietspad. En ook de andere kant, hetzelfde, dus ook minder dan een kilometer, is ongeveer 2 kilometer van het grenspunt naar de Molenstraat. Kijk, die verbinding is er, maar de fiets wordt beschadigd, ik heb het al verschillende keren gehad. Naar de fietsenmaker voor het wielen, voor andere problemen. Je krijgt hier harde schokken. Natuurlijk als je met een mountain bike komt, oké, maar bon, het moet wel geschikt zijn voor alle fietsen. Dus een pracht van de route, maar bon, als het zo blijft is het bijzonder vervelend. Men moet langs de Kapellebrug de omweg doen, daar zijn er nu werkzaamheden. Komt men terecht op de N290, maar bon. Stap ik al te voet met de fiets, je schudt aan alle kanten. Kijk, dat is gewoon een verharde ondergrond met losse stenen, maar bon, het is absoluut niet geschikt voor mensen dus die de fiets gebruiken iedere dag. Voor het woon-werkverkeer of dagtoerisme. Het is bijzonder lastig. Zo, goeiedag hier aan de grensregio Kapellebrug-Hulst met Oost-Vlaanderen. Steken en even verder de Klingen. Bon, hier zie je het ook iedere keer. De fietsers moeten dus langs Kapellebrug fietsen. Ik heb hier nog een groep fietsers net in beeld. Dan heb ik terug het even op het onderwerp van de fietssnelweg. Kijk, zoals je daar ziet. Het probleem is daar ook, het is een bosweg, er zijn putten, gaten.